Jij zingt in het Limburgs, in het dialect. Zouden dat eigenlijk meer mensen moeten doen, in meer streken? Ja, ik denk het wel. Ik bedoel, dan zou je een heel mooi programma kunnen maken. Bijvoorbeeld de uitwisseling van, ik noem maar iets, Friesland met Limburg. Ja, maar we hebben eigenlijk, de Friesen en wij hebben toch iets gemeen. En ook feestvierders in de Achterhoek, bij wijze van spreken. Want ik heb er altijd moeten optreden in die kanten, met Cheng on the Gang. We hebben in Nederland topartiesten. En ook, zoals ze het noemen, die A-categorie. Anita Meijer, Lee Towers, de Frans Bauer, noem ze maar op. Maar daaronder komt een hele grote groep artiesten die geweldig zijn. En ja, die zingen ook sommigen in hun eigen dialect. En wij ook. Het bijzondere van zo'n dialect is dat mensen in Nederland, toen met mijn hit Cheng on the Gang, toen zong heel Nederland toch mijn dialect. En Rowan Herse heeft het al een keer aangegeven. Het is een kwestie van geduld voordat heel Holland Limburgs lult. Is het dan zo dat je dan ook over je streek moet zingen? Of maakt dat eigenlijk helemaal niet uit wat het onderwerp is? Nou nee, dan moet je die doen. Want iedereen is natuurlijk chauvinistisch. Een Amsterdammer die is trots op zijn eigen stad Amsterdam. Rotterdammers zijn trots op Rotterdam. Op een Feyenoord bijvoorbeeld. Ajax. Je moet gewoon je eigen gangetje gaan. Leuke liedjes waar de mensen op mee kunnen doen. En dan maakt het in principe niet uit. Ja, troubadours is bij ons een ander woord. Het zijn mensen die zingen juist over hun eigen streek, snap je? En wij zingen gewoon algemene leuke liedjes. Hier en daar wordt er wel eens een liedje gepikt van Nederlands vertaald in het Limburgs. Maar ook andersom is het nu. Er zijn heel veel artiesten die bijvoorbeeld nummers pakken van Erwin, ik noem er maar eentje uit Limburg, en dat vertalen in het Nederlands. En dat is alleen maar fijn. Ik bedoel, want uiteindelijk, we doen ons best allemaal, groot en klein. Dat brengt ons terug naar het levensmotto van Frans Teunis. En die zegt dan altijd weer: Cheng on the Gang voor iedereen.